Maak kennis met Eline. Eline heeft een ziekte die je niet ziet. Ze heeft namelijk... hemofilie. Als Eline een wondje krijgt, duurt het heel lang voordat er een korstje op komt. Want de lijm in haar bloed werkt niet goed. Ze heeft hemofilie. Rachel en dokter Elbert gaan aan de hand van vraag en antwoord proberen achter de ziekte van Eline te komen. Ik denk niet dat Rachel en Elbert het gaat raden. Maar Elbert denk ik wel, maar Rachel denk ik niet. Want dat is best moeilijk. We gaan het zien in... Je ziet het niet, maar ik heb het wel. In deze eerste ronde mogen Rachel en Elbert alleen vragen stellen waar Eline ja of nee op mag zeggen. Of, nou ja, drukken. Rachel, jij mag beginnen met vragen stellen. Leuk, Eline, dankjewel. Eline, er is iets met jou aan de hand, heb ik begrepen. Moet jij medicijnen gebruiken? Ja. Merk jij elke dag dat je ziek bent? Moet jij rekening houden met de dingen die je eet? Je mag alles eten. Zijn er mensen in jouw familie die dezelfde ziekte hebben als jij? Als jij geen medicatie neemt, kan jij dan rennen, sporten en al die dingen doen? En sorry, de vorige vraag was ook, als jij geen medicatie neemt, kan je dan ook alles eten? Heeft jouw ziekte iets te maken met bewegen, lopen, rennen? Nee, oké. Okay. Ben je wel eens geopereerd aan deze ziekte? Ben je wel eens benauwd? Nee. Als je medicatie niet neemt, voel je je dan heel erg ziek? Ziet jouw poep er normaal uit? Nee. Ja. Wel, jouw poep ziet er normaal uit. Ja. Voor zover poep normaal eruit kan zien, oké. Okay. Goed, ze gebruikt dus medicijnen. Als we zo eventjes alle orgaansystemen langslopen, dan is het volgens mij niet iets van het maag-darmstelsel. Van wat ze ook heeft, ze wordt er niet ziek van. Ze mag gewoon alles eten. Ze kan gewoon rennen, er is niks aan haar bewegingsapparaat. Ze is niet geopereerd. Ook niet van de hart en de longen, want ze is nooit benauwd. En ze kan alles doen wat ze wil. Of het is... Hier iets. Dus ik begin te denken aan misschien het grootste orgaan van het lijf, namelijk je huid. Of misschien wel huid, zoals eczeem. Dat ze dus de medicatie niet hoeft te slikken, maar medicatie moet smeren op haar huid. Zalf. Of iets van je hersenen. Als ik heel erg val, dan heb ik er last van. Soms moet ik dan naar het ziekenhuis om te prikken. Maar soms kan mijn vader ook prikken. Als Eline valt, kan ze van binnen een bloeding krijgen. En als die niet stopt, is dat natuurlijk gevaarlijk. Daarom heeft ze altijd een soort lijmspuit bij zich. Die zorgt ervoor dat de bloeding stopt. Rachel en Elbert mogen nu op een tekening aangeven waar zij denken dat de aandoening van Eline zit. Ik vraag me dus af of het iets te maken heeft met haar hersenpannetje. Of het immuunstelsel, dus het afweersysteem van het lijf. Dus die zit eigenlijk in heel je lijf af. Ja, toch iets met haar. Yeah. Eline, kun jij mij helpen of ik een beetje op het goede spoor zit? Allemaal niet goed? Wat? Eline, zou je bij mij even willen kijken? Ja. Kijk, ik dacht misschien... Dit zijn spieren. Oké, dikke rood kruis. Oké, het is heel overduidelijk rood. Ja. Oké, dankjewel, Eline. Wat is het dan? Wat is het dan? Waarom is dit ook rood? Het ziet er naar uit dat Rachel en Elbert wel een hint kunnen gebruiken. Als hint van Rachel en Elbert heb ik lijm mee en een beursappel met een blauwe plek. Jullie mogen de hint bekijken. Een appel? Nee, niet zomaar een appel. Een appel met een rotte plek erin.
Dus hij is gebutst. Gebutst, blauwe plek, vruchten, schimmels. De huid is kwetsbaar. Oké, en ik heb hier... Ah, alleslijm. Oh, hoe heet die? Ja, ik weet het. Die huidlagen die niet goed op elkaar zitten. Ik ga het niet zeggen. Nou, er zijn nog meer opties mogelijk trouwens. Oké, wacht, ik moet hier dit even verwerken nog. Oké, gebutste appel. Wat heb jij net opgeschreven? Iets met stollingsfactoren van het bloed. De lijm van je bloed, zeg maar, die de wondjes weer dicht maakt. Dat kan natuurlijk ook. Dan snap ik het. Dat is een vitamine K tekort. Dat is het. Vitamine K zorgt voor je stolling. Ja, onder andere. Wacht eventjes hoor, die blauwe plekken. Blauwe plekken. Waarom hebben... Hé, Rachel, sorry hoor, maar ik vind het nu echt tijd voor het onderzoek. Oké. Ja, ik denk maar een andere keer naar. Oké. Ik lijk op een appel, omdat als hij valt, de appel, dan komt er een blauwe plek. En als ik val, dan krijg ik ook een blauwe plek. Meestal is dat het teken dat ik een bloeding heb. En een bloeding kan zorgen dat mijn huid opzwelt. En dat gaat heel veel pijn doen. Tijd voor een medisch onderzoek. Rachel en Elbert krijgen elk 1 minuut om Eline grondig te onderzoeken. Heeft jouw ziekte iets te maken met je bloed? Ja. Ja. En als ik nu bij jou een wondje zou maken met dit verschrikkelijke heftige mes... Wat zou er dan anders bij jou gaan dan bij andere kinderen? Het blijft heel lang bloeden. Hé, dat is interessant. En zou je voor mij eventjes je duim helemaal zo kunnen doen? Ja. Wat? Oké, dus je bent ook nog heel flexibel. Even kijken, heb je nu op dit moment korstjes of wondjes ergens? Ik zie hier bij je ogen een klein krapje. Ik heb mijn vader gedaan. Ja? Oké, tijd op. Tijd is op. Oké, dokter, u mag weer. Moet jij extra vitamine slikken? Nee. Nee? En als jij dan medicatie krijgt, is dat dan een prikje of een pil? Een prik. Nou, ik weet niks verder te vragen. Ik denk dat ik een diagnose heb. Is dit in de ziektenaam die jij hebt het woord lijden? Nee. Je mag niet meer vragen, Elbert. Sorry. Je speelt vals. Het woord factor? Nee, een beetje. Nee, we gaan nu opschrijven wat het is. Ja. En dan nu de diagnose. Wat heeft Eline wat je niet ziet, maar zij wel heeft? Ik wil beginnen. Mag ik beginnen? Ja. Okay. Ik denk dat jij leidt aan een erfelijke stollingstoornis. Oftewel een stollingsfactorinsufficiëntie. Dus een van de eiwitjes van je stollingskaskade, zoals dat heet, die is niet goed. In ieder geval bloed je daardoor langer. Ja, ik denk dus ook dat er iets met jouw stolling aan de hand is. Maar ja, ik ben natuurlijk geen dokter. Dus waar ik mee ben gekomen is, ik denk dat jij een soort bloedplaatjestekort hebt. En die injectie die jij krijgt, ik denk dat dit vitamine K is. Oké, dus mijn bloedingsziekte, zeg maar, mijn stollingstoornis, komt door de eiwitjes. En bij jou zeg je, het komt door de bloedplaatjes. Eline, wat is het? Goed, fout. Yes! Oh, man! Wat vertel, hoe heet jouw ziekte? Hemofilie. Hemofilie. En eigenlijk betekent dit, makkelijk bloeden, betekent het. Dus liefde voor bloeden. Eline, jij hebt een ziekte die je aan de buitenkant niet kunt zien. Ja. Erfelijk, of niet? Ja, van mijn vader. Van je vader gekregen? Leuk cadeautje. En daarom heb jij volgens mij lijm bij je, of niet? Dit is jouw... Dit is mijn. Oh, dat ziet er super interessant uit. Dit is dan om te voorkomen dat je ergens een hele grote bloeding krijgt. En is dat ook waarom je zo'n kettingje hebt? Nu staat een hemofilie. Bijvoorbeeld als we een botsing hebben gehad en papa en mama zijn bij bewusteloos en ik ook. Dan kunnen ze hierop zien wat ik heb. Ja, je kunt het goed uitleggen, vind ik allemaal. Ja. Ja, dankjewel. Dit was Je ziet het niet, maar ik heb het wel. Met Eline.